De Hannelingen van de apostels, Haadstik 1. In mijn eerste boek, Theophilus, heb ik beschreven wat Jezus van het begin af alle jaren dien en de meesten leerd had, ohne dat dat er opgenomen werd. Die dijs hield er ohne apostels die er uitkeerzen hier door de hillige Geast zijn opdrachten doen. En die apostels hield er hem zelfs ek na zijn marteldeur weet hoe vaak schenlitten als bewijs dat er in libben weer. 40 dagen lang is er on Herren verschijnd en had er met Herren praat over het koninkrijk van God. Hij ziet met haar aan tafel en de jonger Herren te houden, gaan net uit Jeruzalem wij, maar wacht je op wat Heit te zijn had, lik als je me dat van mij jet hebben. Want Johannes had de meesten wel met water doopt, maar jemme zullen mij de hillige Geast doopt worden en dat zal nog maar een paar dagen aanhouden. Doet ze der Sabien waar wienen, dienen ze hem deze vragen. Heere, zullen jou in deze tijd voor Israël het koninkrijk weer instellen? Doe zeiertje in Herren, het komt jemme net ta, de uren en tijden te witten die de Heit vrijmachtig vaststeld had. Maar jemme zullen versterken worden door de heilige Geest, die het oer jemme komt. En jemme zullen mijn getuigen wezen in Jeruzalem en in hele Judea en Samaria en aan iederiks einen ta. Doet er dat zijn hier, wat er voor haar eigen opnomen. Een wolk nam hem wij uit haar eigen wijd. Ze dikkeren naar de hemel, wilst er bij haar wijgang. En daar stenen in een, 2 maalje bij haar in witte klein. Die zijnen, jemme Galileërs, waarom steen jemme daar zo naar de hemel te gaan? Die Jezus, die nou bij jem wij naar de hemel opnomen is, zal op dezelfde wijze waarom komen als jemme hem naar de hemel te gaan schoen hebben. Toen gingen ze waarom naar Jeruzalem, van de berg af die het Olivenberg heet. Die lijkt dichter bij Jeruzalem, zover als men op Sabbat reisje mij. Doet ze in de stad aankomen, gingen ze naar de boppenzeel, daar ze geregeld te houden. Petrus en Johannes, Jacobus en Andreas, Philippus en Thomas, Bartholomeus en Matthäus, Jacobus de zoon van Alphaeus, Simon de verzetsman en Judas de zoon van Jacobus. Die hadden alle jaren eenredig aan met bidden in het zelschap van de vrouwje, likas Maria, Jezus mem, en van zijn broden. In die tijd wienen de vrienden van Jezus rustbieren waar, een zelschap van zo'n 120 man, en toen ging Petrus overeen en zei, mannen broden, het schriftwoord moest komen dat de heilige Geest door David voorzien had oor Judas. Judas die het paard weest had aan de mannen die Jezus oppakt hebben. Hij jette bij ons, hij mocht met ons in hetzelfde dienstwerk staan. Die man dan had een stuk land kocht voor het alleen dat er voor zijn misdiet bad hier. Hij is veroorvallen en barsten dat zijn hele ingewand kwam eruit. Alle inwoners van Jeruzalem hebben daarvan jet, zat waande jet dat stuk land in haar eigen taal Akeldama, dat wil zeggen bloedikker. Het stiert om eens in het boek van de psalmen beschreven, liet zijn huisstee een woestenij worden, en liet er net één op weien, en verder liet een oor zijn ambt oornemen. Der moet dus van de man die mij us reizigen al die tijd dat de Heer Jezus mij us op en uitgang, te beginnen bij het dopen van Johannes aan de dag staat dat er bij us wij opgenomen wordt, van die mannen moet dus een mij us getuige wezen van zijn opstanding. Toen wezen ze 2 aan, Jozef, die Barsabbas neemt wordt, en ekwal Justus, en Matthias. En ze spreken dit gebed uit, O Heer, die alle herten kennen, wie is die ene aan die jou uit deze 2 uitkeerden hebben, om in dit apostelambt het plak in te nemen dat Judas verlitten had om te gaan naar het plak dat er thuis zit. Toen lieten ze haar lotje en het lot viel op Matthias, dat die werd aanweest als de 12e apostel. Haadstik 2.
Doet het ene dag van het Pinksterfeest weer, wienen ze alle jaren op één en hetzelfde plak bijeen war. Toen kwam er in enen uit de hemel een geroes of er een verheftige wien aanstroezen kwam. Dat klonk door het hele huis dat ze zitten. De verschillende hadden wat dat op vlammen van vuur lieke, die het uten war gongen en die zetten haar op een elk van haar del. En ze waren vol van de heilige Geast en begonnen alle jaren in andere talen te spreken, al niet de Geast het hadden in joeg had te utteren. Nu wennen er in Jeruzalem Joden, vromme mannen uit alle landen van de wereld. En op het jaren van dat geroes kwamen de meesten van alle kanten daarop te. Ze rekken al heel van de wijze, want een elk jede hadden in zijn eigen taal spreken. Ze werden ferheard en zijn vol verwondering. Binnen dat net alle jaar Galileërs die daar aan het woord binnen? Hoe komt het dan dat een elk ze praten jet in zijn eigen memmetaal? Parten, Meden en Elamieten, inwoners van Mesopotamië, Judea en Cappadocië, Pontus en Azië, Frigië en Pamphylië, Egypte en dat part van Libië dat bij Cyrene leidt, Romeinen die je te hadden, Joden en die Jood worden binnen, lui van Kreta en uit Arabië, wie jaren hadden in uw eigen taal vertellen van Gods grote dieren. Ze wien der alle jaren glad mij aan en zijn chinnen war, wat had dit te betutten? Oren besloegen het mij de gek en zeiden, ze hebben de volle sfeer te win gaan. Maar Petrus kwam mij de alve oren naar varen en spreek de meesten mij luide stem te. Jimme, Joden en alle jaren die in Jeruzalem wenje, dit moet jimme weten. Hartje je dus naar mijn woorden. Dit zal je binnen net dronken, liek als jimme aannemen, want het is nog maar 9 uur in de maandtijd. Nee, dit is wat de profeet Joel aankundigen had. In het laatste oor van de dagen, zei God, zal ik van mijn geest uitstromen laten op alle mensen. Dan zullen jimme zwanen en dochters profeteren. Jimme jongeren zal visioenen krijgen. En jimme ouderen droomgezichten. Ja, ook op mijn slaven en slavinnen zal ik in die dagen van mijn geest uitstromen laten. En dan zullen ze profeteren. Ik zal wonders aan boppen aan de hemel en tekens onder op de aarde, bloed en vuur en walmende reuk. De zinnen zal tjuster worden en een wanne reert als bloed, eer dat de grote strelende dag van de Heer komt. Dan komt het zo, dat elk die de naam van de Heere aanroept, behouden worden zal. Mannen van Israël, hartje naar mijn woorden. Jezus de Nazareër, wie een man met een goddelijke opdracht. Daar had God jimme het bewijs van joen, door machtige wondertekens, die God door hem in jimme bijwijzen dien had, liek als jimme zelfs wel weten. Hij is, zo God het van tevoren witten en beschikt had, oerleveren en jimme hebben hem aan het kruis slaan en vermoorden laten door mensen die de wet net kennen. Maar God had hem opwekken en van de weeën van de deer verlost. Het kwam is net bestaan dat die deer hem vasthouden. Want David zei door hem, ik hie de Heer al aan verregen, hier is om mijn rechterhand, tot ik net aan het wankeljen rijtje zoe. Daarom is mijn hart te blijd en jubelet mijn tonge, ja, zelfs mijn lichaam zal rest vinden. Omdat ik daarop hoopje, dat jou mij net in het derde rijk bloeien litte, en jou hillige het verdier net ondergaan laten zullen. Jou hebben mij de paden van het libben bekend maken. Jou zullen mij vol van blijdschap meitsje, deun bij jou. Mannen broden, van uw farvaar David kennen we jemmer rustig zeggen dat er staan is en begroeven en zijn graaf is in uw vermidden aan jurte daita. Maar hij wie een profeet en wist dat God hem er een eed op dien hier dat er van zijn nijteem een op zijn troon zetten zou. Zodoende had er in de toekomst zien en op een verriezenis van Christus doelt, doet er zij, hij is net aan het derde rijk oorlitten en zijn lichaam had geen verdier ondergaan. Diezelfde Jezus had God opwekken uit de deur. Daar binnen wie alle jaar getuigen van. Hij is verheven door Gods rechterhand. Hij had van de Heit de hillige Geast gekregen, die tas zijn weer
en die op us uitstremen litten, zat iemand nou sjoggen en jere. Want David is net opveer naar de hemel, maar zei zelfs, de Heer had geen mijn Heer zijn, geen aan mijn rechterhand zitten, dan zal ik van die vijanden een voetbank voor die meitsje. Zo moet het hele volk Israël er wist van wezen dat God hem Heer en Christus maken had, diezelfde Jezus, die het jimme kruisig litten hebben. Doet ze dat jaren, gang het harten trouw alles hinnen, en zijn het Petrus en de andere apostels, wat moeten we doen, mannen, broden? Petrus antwoordde harten, bekeer jimme, en dan moet elk van jimme hem dopen litten, maar het nemen van de naam van Jezus Christus, om verjouwing van zonden te krijgen. Dan zullen jimme de hillige Geast schonken worden. Want voor jimme is de belofte, en voor jimme ben, en voor alle jaren die het om vierens binnen, zo volle als de Heer us God er maar bij roept. En zo juger getuigenis mij gans meer worden, en stier er tieren bij harden op aan, lid jimme redden uit dit verkeerde geslacht. En die zijn wordt aannamen, lieten haar dopen. Daar kwamen die dag aan 3000 mensen bij. Ze hadden haar trouw bij het onderwijs van de apostels en bij de Mienskip, bij het breken van het breed en het bidden. Alle mensen kregen daar ontzag voor. Zo volle wondertekens dienen de apostels, die het leeuwen aannamen heen, blauwen bijen war en hien alles Mienskiplik. Ze plichten haar eigendommen en bezittingen te verkopen en de opbrengst onder alle man te verdelen, al night elk verlet hier. Alle dagen gangen ze er trouw en eenriedig naar de tempel, brutsen aan hoe is het breed, maar een blied en eenvoudig herte. Ze loven God en stenen bij het hele volk in de gunst. En de Heer bracht er alle dagen gewoon bij, die het haar behaard vonden. Haadstik 3. Petrus en Johannes gangen middags om 3 uur, als het tijd van bidden is, naar de tempel. Daar werd altijd een man heen die het al van Lidsben a lam west hier. Die lijnen ze alle dagen wel bij de tempelingang die het de sierlijk heet, om de lui die naar de tempel gangen om geld te vragen. Doet die zegt dat Petrus en Johannes tot de tempel inzoen, vregen er of er wat geld van haren hebben mocht. Maar Petrus zegt hem strak aan, en Johannes ook. En hij zei, zoek u er eens aan. Doe zeggen hij haren op, want hij verwachtte dat er wat van haren krijgen zou. Maar Petrus zei tegen hem, goud en zilver heb ik net, maar wat ik al ha, dat jou ik jou, in de naam van Jezus Christus de Nazareër, ren maar. Doe kreeg er hem bij de rechterhand en hielp hem oorijn. En voort in een kreeg de man macht in zijn voeten en zijn ankels. Hij sprong recht oorijn en daar roen er henne. Doe gong er mij haar de tempel in en hij roen maar en doen ze en loven God. Alle mensen zagen hem daarom stappen en God loven. Ze hien wolf wat verstaan dat het dezelfde man weer die het altijd bij de sierlijke poorten van de tempel zit te biddelen. En ze wien een en al verbazing en verwondering oer wat die man oorkomen weer. De man bleef duin bij Petrus en Johannes en het volk klofte ferheard om haar geer in wat de pildergang van Salomo neemt wordt. Doet Petrus dat zeg, stier het volk zat te wordt. Mannen van Israël, waarom vernuiver je jem jeroer? En waarom stoor je jemme usa aan? Liek als hien wie toch eigen macht of frommens bewerken dat deze man weer gaan kan. De God van Abraham, Isaac en Jacob, de God van jemme voorouden, had zijn dienstfeind Jezus verheerlijken. Jemme hebben die Jezus uitleveren en verlegenen voor Pilatus, doet die al besletten hier om hem vrij te laten. Jemme hebben de hillige, de rechtvaardige, versmieten en jemme hebben gratie vregen voor een man die een moordenaar weer. De levensvast hebben jemme deed gelitten, maar God had hem opwekken uit de deur, en daar binnen wij getuigen van. Omdat deze man, die jemme sjogge en die jemme bekend is, in Jezus leeuwde, had die hem sterk maken. En het leeuwen, dat er door Jezus komen is, had het hem dien dat deze man al heel zoen worden is in het bijwijzen van jem alle jaren. Nou dan broden, ik weet dat jemme zou dien hebben omdat jemme net beter wisten. Krekt liek als jemme voormannen.
Maar zo had God nijkomen litten wat de door alle profeten tevoren aankondigen litten hier, dat zijn Messias leien zou. Haf daarom berouw en bekeer jemme dat jemme zonden uitvagen worden mij. Dan zal God tijden jaan dat men op juist verhaal komen kan en hij zal Jezus sturen, de Messias die van tevoren voor jemme oornjeren wie. Al moet de hemel die zo lang opnemen aan de tijden dat alles weer in het licht gebracht worden zal. Dat boodschap had God zijn hillige profeten van oude tijden aan in een miljoen. Mozes had al zijn, God de Heere zal uit jemme vermidden een profeet opstaan laten, lik als ik een ben. Naar hem moet jemme hartje, in alles wat er jemme zeggen zal. Maar elk die net naar die profeet hartje wil, zal uitroegen worden uit het volk. Ja, alle profeten die het sprutsen hebben, van Samuel A en zo verder, hebben die tijd ook aankundigen. Jemme binnen de slannen van de profeten en van het verbond dat God met jemme voorouden aangegaan is, doet er tjen Abraham zei, in die nijteem zullen alle geslachten van de aarde zegenen worden. Allereerst voor jemme had God zijn tjinstvijand komen laten en hem stuurt om jemme daarin te zegenen dat jemme alle jaren het verkeerde paard verlitten. Haadstik 4. Ze wenen nog 10 mensen aan het wurdt, toen kwamen haren de priesters, de tempelopzichter en de Sadduceërs oor het mat. Men te spreken omdat ze het volk onderjochten en in de persoon van Jezus de verriezenis uit de deur verkondigen. Die brachten haar op en zetten haar vast aan de oren die sta, want het wie al joen. Doch kwamen er gans lui die de taspraak jet heen te het leeuwen, en het tal van haar die leeuwden woon aan tot aan 5000 man. De oordijs kwamen haar voormannen, aarsten en schriftgeleerden in Jeruzalem geer, met de heilige priester Hannes en Caiaphas, Johannes en Alexander en alle oren die uit de heilige priesterfamilie wenen. Ze lieten haar voorkomen en vregen haar uit. Waar had meesken als jemme de macht doen om zoks te doen? Toen zei Petrus vol met de heilige Geast tjen haren, voormannen van het volk en aarsten, nood wie Jood ondervregen worden om wat goeds, dat wie een ziek man aandien hebben, dat wie een ziek man aandien hebben, dat er beter van worden is, nou moeten jemme alle jaren en het hele volk van Israël weten dat troch de naam van Jezus Christus de Nazareër, die jemme kruisigen hebben en die God uit de deur opwekken had, dat troch die naam deze man zoon voor jemme stiert. Dat is de steen die jemme als bouwmasters eruit smieten hebben, die is nou de hoeksteen worden. En bij geen één oors is er behaard, want er is geen oren naam op een hele vraat aan een meisken joen, dat wie us behaard bij vinden kennen. Doet ze Petrus en Johannes zo vrij uit praten jeden, wil ze doch ek wel vat verstaan heen dat het maar onbelezen en schlucht wij meisken wenen, steen ze versteld. Ze konen haar ervan dat ze met Jezus west henen en ze zeggen de man die het beter worden weer bij haar steen, dat zadwaande konen ze er neertje inbrengen. Ze stuurden haar uit de rietsel wij en lijnen mij waar oor. Hoe moeten wij met die lui aan? Want het is duidelijk dat er een wonderteken troch haar baard is. Dat weten alle inwoners van Jeruzalem. En wie kennen het net ontstreden. Maar om te keren dat er nog meer praat van komt onder het volk, zoenen we haar met 3 gemeenten verbieden kennen om tjen waar ek weer in die naam te spreken. Toen lieten ze haar er weer inkomen en verbieden haar hoe dan ek te spreken of te onderwijzen in de naam van Jezus. Maar Petrus en Johannes joegen haar dit beskeer. Meitsje je zelfs maar uit, of het voor God oor te verantwoorden is om meer naar jemme te harken als naar God. Wij tenminste kunnen ons net stilhouden over wat we schoon en jet hebben. Maar ze kwamen weer met 3 gemeenten en toen lieten ze haar los, omdat ze net wisten hoe ze haar straffen zouden. Om het volk, want alle man verheerlijken God om wat er vervallen weer. Want de man die troch dat wonder beter worden wie al oor de 40 jaar. Toen ze vrij waren, gingen ze naar haar eigen meisken en vertelden wat de heilige priesters en de aarsten alle jaren tjen haar zijn henen.
Doet die het jeden rapen ze eenredig God aan bij de woorden. O Heer, Jo die de hemel, eerde en zee maken hebben mij alles wat erin is. Jo hebben us voorvader David, jo feind, troch de hillige Geast deze woorden in joen. Waarom zetten de volken het krop zo heeg en hienen de naties onnutte dingen in zin? De koningen van het Ynlieding binnen opzetten komen en de vorsten hebben haar verboen tjen de Heer en tjen zijn Messias. Zo hebben ze haar nou weer in deze stad verboen tjen jo hillige tjenstfeind Jezus, die jo salve hebben. Herodes, Pontius Pilatus, met de vreemde volken en met de stammen van Israël, om te volbrengen wat jo machtige wil vooruit beschikt had, dat barre zoe. Daarom, Heer, denk om haar dreigementen en jouw tjenstfeinden de moed om vrij uit jouw boodschap te brengen. Stek jouw haan uit, dat zieken weer beter worden en dat de wondertekens barre troch de namen van jouw heilige tjenstfeind Jezus. Doet ze dien heen met bidden, begon het plak dat ze geer ween te skotjen. Ze waren alle jaren vol met de heilige Geest en verkondigen Gods boodschap met vrijmoedigheid. De meesten die tot leeuwen komen wenen alle jaren één van hart en ziel. De wie ik net één van hart die een ding van sinus voor hemzelf hadden woe. Nee, het wie alle jaren Harris meien war. Met grote nacht joegen de apostels getuigenis van de verrezenis van de Heer Jezus en ze wien alle jaar vol van Gods genade. De wie ik net één van hadden die het krap hier. Want elk die stukken laan of huizen in eigendom hier, verkocht hij en kwam bij de opbrengst van de verkoop, om die voor de apostels deel te lezen. En elk kreeg het tappatte al neiter verlet hier. Jozef, die de apostels de bijnamen joen heen van Barnabas, dat betekent de man die moord inspreekt, een leviet die van Cyprus kwam, hier ook een stuk laan. Dat verkocht er, kwam mij het geld en lei het voor de apostels deel.